Welkom bij Rob's Lenormand kaartlegging, week nummer 21. En ik ga eens even kijken hoe het met jou gaat. Nou, een open kaart, een gesloten kaart. De gesloten kaart is de sleutel. Je ziet daarbij een kooi. En die kooi is wel open, het deurtje is open. Nu is het zo dat jij bent de beheerder van die sleutel. Jij hebt dat deurtje open gedaan. Jij hebt je eigen kooi opengezet. Want jij zit in die kooi. Oké. Ik zie het kind daarnaast. Nou, dat kan van alles betekenen, de kaart het kind. Dat kan betekenen dat je contact hebt gekregen met kinderen die jou uit die kooi hebben gehaald. Het kan ook zijn dat door een bepaalde omstandigheid er iets gebeurd is in jouw leven waardoor jouw eigen kind weer bevrijd is geraakt. Waardoor jouw eigen kind vrij is gekomen uit die kooi. Wat betekent dat je weer gek kan doen, dat je weer vrolijk kan zijn. Dat je weer zo speels kan en mag zijn als dat kleine kind die je eigenlijk van nature bent. Nou, oké. Dit is de situatie hoe het op dit moment met jou gaat. Ik ga dan even kijken naar hoe is het zover gekomen dat je nu in deze situatie zit. Eén kaart op zijn kop. Je wil het dus eigenlijk niet zien. Dat is de kaart, de stralende ster. Die ster staat ervoor dat jij iemand bent met heel bijzondere kwaliteiten. Jij daagt mensen uit met jouw vernieuwende ideeën. Want jouw idee brengt meer harmonie, bevat meer kracht dan de oude situatie was. En daardoor kom je in de aandacht, in de schijnwerpers. Maar je hebt een verkeerd zelfbeeld. Je bent bang dat mensen jou verwaand vinden. Waardoor je dan weer jezelf opsluit of tussen de coulissen als een mooie muurbloem staat te stralen en te schitteren. Maar het leven duurt jou iedere keer in die draaikolk van spontaniteit. Daar hoor je thuis. Je hoeft alleen maar te zeggen, dit ben ik, dat kan ik voor jullie doen. Kijk maar, ik doe het zo. Oké, je wil het dus niet zien. Kennelijk wil je het nu een klein beetje wel zien, want hier is een bevrijding aan de gang. Die kaart, die kooi met het kind, laat een soort innerlijke bevrijding van jou zien. Oké, wat staat er nu bijna te gebeuren? Hè? Wat hangt je nu boven jouw hoofd? Oké, één kaart op zijn kop. Ik vraag even aan Olly of hij hem aan wil geven, dat wil hij niet. Olly de hond. De kaart de tuin. Dat wil zeggen, je bent een beetje af van de mensen geraakt. En dat komt omdat je hebt veel te bieden aan mensen. Dus mensen die vragen aan jou, wil je dit doen, wil je dat doen, dat wordt allemaal geweldig. Maar je hebt rust nodig. Maar dat wil je niet, want je hebt het idee dat je mensen moet redden om het gevoel te hebben de moeite waard te zijn. De kaart de beer versterkt dit hele verhaal, want de beer is moe. Jij bent berensterk, maar de beer is gewoon moe. De beer heeft rust nodig. De kaart de vogels op zijn kop wil zeggen, ja, je bent het een beetje zat hier op die aarde met al die mensen. Je bent ook wat teleurgesteld geraakt in een relatie. Maar het is van belang dat daar verandering in gaat komen, omdat je hebt veel te bieden in deze wereld. Aan de mensen om je heen, maar leer die grens hanteren dat als je moe bent, dat je nee moet zeggen. Hè? Nou, ik ga even kijken naar hoe zich dit gaat ontwikkelen naar de toekomst. Dat is één kaart op zijn kop. En dat is de kaart het kruis. Het kruis, dat is een heftige kaart. Het kruis wil eigenlijk zeggen dat je raakt in een situatie dat je oude overtuigingen opgeruimd moeten worden. Of ik kan ook zeggen, vervangen door nieuwe. Want jouw oude overtuigingen zijn niet wie jij werkelijk bent. Jouw oude overtuiging, dat is de gevangenis, dat is die kooi. Dat is niet wie jij bent. Hè? Jij bent niet wie jou wijs gemaakt is in een gezin waarin je bent grootgebracht, dat jij dat bent. Jij bent dat niet. Dat is flauwekul. Jij bent er alleen geboren omdat je moest leren nee zeggen, omdat je moest leren grenzen stellen. Maar daarom ben je jezelf kwijtgeraakt. Daarom ben je in die kooi terechtgekomen. Daarom is die kaart die vogels, dat je het hier op aarde niet leuk vindt. Oké, heftige periode. Durf het aan te gaan. Snap dat het gaat om jou te bevrijden uit die kooi. Wat kun je er nog mee aan doen om misschien de situatie van de kooi wat vlotter te laten verlopen. Hè? De situatie ook van het kruis, die heftige transformaties. Daar ga ik nu even een kaart voor uitschudden. Kijk, dat zijn er 3.
Dat is de kaart de ooievaar. Het wil niet zeggen dat je dan direct zwanger hoeft te raken of zo. Ik weet ook niet of dat nog gaat. Maar de kaart de ooievaar staat in ieder geval voor vernieuwing. Je hebt vernieuwing geblokkeerd. Je wil geen vernieuwing, want ja, alle nieuwe dingen, dat kost energie. Dat maakt je moe. Door jezelf open te stellen voor die vernieuwing, gaat de boel weer stromen. Hè? Nieuwe ideeën, nieuwe mogelijkheden. De kaart de berg, dat is ook een mogelijkheid om te veranderen. Jij bleef liever altijd onderaan in dat dal staan bij die berg. Je wilde eigenlijk, ja, heimelijk had je een verlangen om op die top van die berg te komen. Maar je dacht, nou, dat is zo ver weggelegd voor mij, dat bereik ik nooit. Door die vernieuwing van die ooievaar toe te staan, te komen in jouw leven, ga jij die top bereiken. Zeker als die stralende ster die je bent. Want jij bent heel bijzonder. Dan heb ik tot slot de kaart op zijn kop, dat is de bewolking. Maar aan de kaart de bewolking, daar zit ook een zonkant. Je hebt altijd die schaduwkant gekozen, die donkere kant. Je koos ervoor te zeggen van ja, wie ben ik nou, wat stel ik nou voor? Hè? Het is allemaal niks. Maar die zonkant, dit kan ook, hè? Die vrolijke kant, het positieve. Door dat te gaan doen, gaat er heel veel veranderen in jouw leven. Hè? Dus stel dat je deze 3 kaarten die je nu geblokkeerd hebt, dat je die open gaat gooien en je daarvoor openstelt. Hoe gaat dit dan aflopen? 2 kaarten. Eentje op zijn kop, waar je niet aan wil. Dat is de kaart de Sphinx. De Sphinx staat ervoor dat je gewoon in een transformatie zit. Je kan er niet aan ontkomen. Het Sphinx en het kruis, die lijken eigenlijk wel op elkaar. En de transformatie is vooral bedoeld om jou bij deze kaart die ruiker te brengen. Die ruiker wil zeggen jou de liefde te geven die jij verdient. Want je geeft oneindig veel liefde aan iedereen, maar voor jezelf ben je bikkel en bikkelhard. Nou, die transformatie van die Sphinx, die transformatie van die oude overtuigingen van het kruis, die zijn nodig om jou in lieflijke energie neer te zetten. Die bos tulpen, die ruiker, want dat is wie jij bent. Dat is waar jouw leven in deze week, week 21, om draait. Ik wil jou bedanken voor het kijken. Graag tot de volgende keer. Dankjewel. Dag. Welkom bij Rob's Numbers of the Week, week nummer 21. En week 21 is een week met een soort dubbele bedoeling. De ene bedoeling is dat je erachter komt dat jij niet verantwoordelijk bent voor de mensen om je heen. Dat je niet de hele wereld hoeft te redden. En de andere bedoeling van deze week is